Welkom opnieuw bij Studio TVL. TV Limburg, het Belang van Limburg en de provincie Limburg gaan op zoek naar de mooiste plekjes naast het fietsenroutenetwerk. De bedoeling is dat jullie een mooie foto maken van een plekje waar je rustig van wordt, wat je mooi vindt, waar je een speciale herinnering aan hebt. Dat moet je dan opladen op de website van toerismelimburg.be/favoriete plekje. En dan is het de bedoeling dat mensen voor jouw foto gaan stemmen. En een man die ook een foto heeft gemaakt, die zit ondertussen al naast mij op de fiets en dat is Patrick Liefshoens uit Kuringen, maar hij heeft een plekje in Zolder uitgekozen. Dat klopt, Cynthia. Op fietsknooppunt 310 en 311 ga je op een bepaald moment een heel hoog gebergte zien, toch 85 meter hoog. En dat is eigenlijk een van de getuigenissen van het mijnverleden van de mijn van Zolder eigenlijk. De Tril, zoals ze zeggen. De Tril heet het dan. Hè. Dus het is een afvalgebergte, eigenlijk ontstaan door gesteenten die uit de kolenwasserij kwamen. Maar ook van de steenkolen en gesteenten die meegekomen zijn uit de ondergrond. Die werden er eigenlijk door kiepwagentjes en door treintjes allemaal op een berg gegooid. En op plaatsen was het dus eigenlijk een heel groot gebergte. Het ligt 155 meter boven de zeespiegel en is nu eigenlijk een natuurreservaat geworden. Ja. Want ja, dat ziet er groen uit hè, als ik die foto's zie. Dat is zeer vruchtbare grond. Als je dus graag wat diverse zeldzame vogels wilt zien, een tiental toch wel. Onder andere de nachtzwaluw, een boomleeuwerik. Zelfs de ijsvogel kom je daar tegen en die broeden daar ook ter plaatse. Zeg, en waarom heb je dan juist dat plekje uitgekozen? Ga je daar vaak naartoe of kom je er vaak langs? Of? Ja, ik heb ook daar langs eigenlijk een restaurant, eetcafé, Dun Lavaar. En we doen regelmatig mijn trailwandelingen naar daar. Dus eerst een goede wandeling doen, ongeveer een 4 kilometer, ongeveer 1,5 uurtje, steile hellingen, goede schoentje aandoen. En als je op dat topje bent waarboven, dan zie je eigenlijk als het helder weer is de 5 mijngemeentes. Dus je kan de schachten zien van de 5 vroegere mijngemeentes. Oh, dat is wel leuk. Zeker voor nu in de tijd van Marina is dat weer helemaal hip, hè? Die mijnen en zo. De mensen willen dat wel graag weten hoe dat allemaal gegaan is. Er zit wel heel wat historie achter eigenlijk. Hè. Daarom gaan we ook aanstaande zaterdag een pitslampentocht doen. Dus op 30 november. Dat is een wandeltocht met diverse gidsen die u ook mijnverhalen vertellen. En ook met de putheks boven op de trail ter plaatse. Wie is dat? Die ken je niet. Ik heb dat wel in Beringen, is dat ook, een puthex. Ja, een puthex was eigenlijk de schrik van de mijnwerkers. Dat was eigenlijk een vrouwtje die daar eigenlijk op dat marktplein rondliep in zwarte kledij met een zwarte fiets, wat sprokkelhout. En als die mijnwerkers die zagen, hadden ze de grootste schrik, want dan gebeurde er iets wat niet normaal was. Oei, best dat je die niet tegenkwam dan. Ik heb ze ook nog niet gezien, maar goed zo. En wat gebeurde er dan? Want je zei bijvoorbeeld als je dan daaronder 720 meter in die schachten waren en ze moesten dan een betonnen deur open doen, dan hadden ze een vogeltje bij om te laten zien of er gas in zat aan de andere zijde. En dan lieten ze dat vliegen en dan kwam dat terug, tekende dus dat alles veilig was en ze gingen daar toch door en toch was er toen een ontploffing. Dus omdat die puthex daar eigenlijk gezien was. En die werd symbolisch verbrand eigenlijk bij mij op het marktplein op een brandstapel met een pop eigenlijk symbolisch verbrand. Door de mijnwerkers. Maar die komt je nu niet meer zoveel tegen? Ik zie ze toch nog regelmatig. Oei. Zeg, maar dat zijn allemaal wandelingen, maar je kan daar dan toch ook fietsen? Ja, je fietst eigenlijk rond het heel mijngebeuren eigenlijk. Je hebt daar, we hebben een mooie fietstocht eigenlijk gerealiseerd met Toerisme Zolder ook. Van een 7,5 kilometer, wat je eigenlijk door heel dat historie, huizen, de mijnhuizen, de verschillende diverse directeurwoningen, waar je eigenlijk rustig kan fietsen. En dan kan je ook eens afstappen, eens kijken. Dan kun je eens afstappen en een beetje de architectuur gaan bekijken. We zijn nu ook het ophaalgebouw aan het renoveren. Dus daar gaat een museum in komen. Dat is allemaal eigenlijk de toekomstmuziek een beetje. Allee, mooi hè? Heel wat moois te zien. Dus jij vindt dat dit het favoriete of jouw favoriete plekje langs het fietsenroutenetwerk? Ik weet niet, je kent de Michelinsterren. Dus er zijn ook sterrenplekjes in Limburg. Dat is door provincie Limburg georganiseerd. Er waren ongeveer een 140-tal plekjes en de bewoners en iedereen mocht dan daar plekjes aanduiden. En die zijn dan door een 20-tal juryleden eigenlijk bekroond. Een 3-sterrenplekje, een 2-sterrenplekje of een 1-sterrenplekje. En de mijntrail heeft een 3-sterrenplekje, dat wil zeggen, dat moet je gezien hebben. Dus als je aan die top bent, er staat ook een telescoop. Je kan er eigenlijk heel ver naar het gebied kijken. En als het mooi weer is, zie je zelf de Onze Lieve Vrouw Basiliek van Tongeren. Amai, zo ver. Dus je kan echt heel ver kijken. Zeker de moeite dan. Heel zeker de moeite. Oké, goed. Patrick, fijn dat je even bent langsgekomen. Zo hebben we weer een nieuw mooi plekje ontdekt in onze provincie. Als jij dat ook een mooi plekje vindt, stem dan gewoon even op deze foto op de website van toerismelimburg.be/favoriete plekje. En wie weet wint dan onze Patrick wel een waardebon van €500 voor een verblijf in onze provincie. Maar jullie kunnen het zelf gewoon ook doen door zelf ook een foto te doen. Zeker doen.